Oké. PTZ control. Nou? Ik weet het. Ja. Iris. Nou? Dan heb ik daar opgemaakt. Dan druk ik daar intermenu. Nou? Toen had ik hier bij expose mode. Ik het geïnta. En toen ik... Kijk, dus dienen, ons gaat nou dienen. Reg maar goed vleer misschien dan. We gaan nou dienen die cellen maken dus buiten. In andere woorden, hij expose mode moet niet op global is. Ik heb hem oorgezet op BLC. Verstaan ze? Te maken zo. Maar je kan het eens los op global, because DN wijst veel faal. Ja. Zo los hem op global. Maar nou, wat ik nou eens gewoon probeer bewijzen samen. Als je bij die dingen zijn niet. Die light controle. Oké, dus bij Dat is erbij expose vertellen. mode. Oké. Dus je gaat bij exposure mode en niet bij light control. I see. Die light mode is eindste die licht wat je wel aan en aan zet. Zien ze? Hij is mijn automatisch. En is mijn nog manual. Die video gaat bij gaan. Is het nu klaar? I see.